Ondertussen, Nicky, staat natuurlijk gewoon dat paasweekend toch voor de deur, waarop hopelijk ook ouders even iets lucht krijgen wat betreft het thuiswerken. Ja, nou, laten we dat hopen. Ja. Lekker vooral paaseitjes gaan zoeken en eieren beschilderen, dat soort dingen. En natuurlijk kerkverbindingen volgen, want dat kan allemaal online. En onze premier die zei het al, hè, blijf wel zoveel mogelijk thuis. Dit soort taferelen in het park, dat willen we natuurlijk niet zien. Gaat de afgelopen tijd ook echt al heel goed. Iedereen houdt keurig afstand. Maar hij deed nog even een dringende oproep om dat ook zo te houden. Nou, het AD meldt deze ochtend dat 5 op de 6 mensen ook echt van plan is om gewoon thuis te blijven komend weekend. Dat betekent dat 1 op de 6 mensen toch wel familie gaat bezoeken. En zij geven aan, de helft daarvan, dat ze dan maar maximaal 2 mensen gaan zien. En de andere helft zegt, nou, dat zijn er toch 3 of meer. Iedereen geeft dan wel aan dat ze proberen die 1,5 meter afstand gewoon te bewaren. En ze zeggen daarbij, ja, ik voel me fit en de mensen die ik ga bezoeken voelen zich fit. Dus op die manier denken ze dat dat toch wel kan. Dat blijkt dus uit een peiling van 1Vandaag, moet ik erbij zeggen. Nou, die paasdagen die zorgen traditioneel natuurlijk voor extra drukte in de supermarkt. Want we gaan natuurlijk massaal allemaal lekkere dingen halen om daar komend weekend van te kunnen genieten. Nou, de supermarkten hebben al allerlei maatregelen genomen. En de vraag is natuurlijk, hoe bereiden zij zich voor op zo'n druk paasweekend? We hebben op dit moment verbinding met Mark Jansen van de supermarktenbrancheorganisatie. Goedemorgen. Ja, meneer Jansen, het is dus allemaal anders dan andere jaren. Wat voor extra maatregelen nemen jullie nu? Ja, het is inderdaad anders. Ik denk dat heel veel mensen dat inmiddels wel gewend zijn. Dat je niet meer op een normale manier boodschappen kunt doen. Kijk, Pasen is voor supermarkten na kerst de drukste periode van het jaar. En omdat wij natuurlijk maar een beperkt aantal mensen tegelijkertijd in de winkel kunnen hebben op dit moment, hebben we opgeroepen om door de hele week de boodschappen te spreiden en niet het laten aankomen op zaterdag, wat heel traditioneel gezien een hele drukke dag is voor Pasen. Hebben jullie het idee dat daar al gehoor aan is gegeven? Ja, we zien dat veel mensen de afgelopen dagen al boodschappen gedaan hebben. We zien ook dat mensen minder vaak boodschappen doen. En als ze boodschappen doen, dan kopen ze ook meer. Dat kun je zien aan de kassabon. En wat we ook gevraagd hebben, en we zijn heel blij dat heel veel gemeentes daarmee ingestemd hebben, is normaal gesproken moeten winkels sluiten op Goede Vrijdag om 7 uur 's avonds. Dat doen we altijd. Maar nu zijn heel veel gemeentes, hebben supermarkten in de gelegenheid gesteld om ook vanavond nog tot 10 uur open te zijn. Dus bij deze nog even de oproep. Weer het vandaag zoveel mogelijk nog te doen, de boodschappen. En vanavond tot 10 uur kan iedereen boodschappen doen. Bedankt voor de toelichting, Mark Jansen van de brancheorganisatie Supermarkten. Heeft u de boodschappen al in huis of moet u dat gauw nog even doen? Ik moet dat nog doen. Ik heb niet goed geluisterd. Nee, nou, maar het kan nog, hè? Nu, meneer Segers. Ook verstandig dat die supermarkten zeggen, nou, we blijven wat langer open om het te spreiden. Ja, wij zelf, wij doen ook inderdaad boodschappen rond etenstijd. Dus als het echt heel rustig is. En dat is wel het veiligste moment. Dus als die openingstijden wat worden uitgesmeerd, dan hebben we wat meer rustige momenten. Dus dat lijkt me goed.